ben Sandy Doornbos van Let's Dance Terneuzen. En vanavond hebben wij een Latin Rhythms Party. En dat is eigenlijk een dansavond waar vooral Latijns-Amerikaanse muziek wordt gedraaid. Zoals salsa, merengue, zouk, kizomba, bachata, etc. Dus we gaan er gewoon een vrije dansavond van maken voor de mensen die graag op een zaterdagavond dansen. We gaan beginnen. De eerste 3 tellen in een dames-saïda. Even voordoen. 1, 2, 3 borst draaien. De borst gaat naar de rechterkant. Waarom? We willen als dame ons gaan passeren langs rechts. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, go. 1, 2,